Maar toen dacht ik, ja, waar is Aan dan? Want die zie ik net in de auto, maar die is daar al dan is ze daar direct langs. Daar is ze direct langs gegaan. Ja. Die zei, nou moet hij zien wat hij steen moet. Ja, zo meer beneden we zien komen. Ja, maar ik zoek ze niet weten. Wij maken graag maar vakantie. Ik tenminste ben altijd gewend om zeg maar, daar maar vakantie te gaan. Maar toen is mijn man overleden. En ja, dan sta je alleen, dan ga je niet alleen maar de caravan. En toen is het begonnen van, ja, nu kunnen wij mooi te geren. En sinds wanneer ben we hier nog 15 jaar maar zien, beiden nooit kamperen. Wij kennen elkaar van, mijn dochter is met haar zoon getrouwd. Nou, dat is het al. Ja. Oh, dan heb ik nou de zien, want daar is de trend in. Ik heb er trot in. Ja. En hoe ga je hem dat te geren? Want ik zie hier in een caravansie. Ja, een mooi groen, een grut bed hebben. En daar slepen we het hier op. We hebben elk uur dekbed. Ze verneemt een tien als ik ernaar zou gaan. Dus het gaat heel gemoedelijk. Ja. En hoe kan het dat je hem dit al zoveel jaren te geren doet? Ken je hem zo goed met elkaar? We zullen elkaar nooit naar de tijd Ja, maar jeetjes. Maar je zoals nooit. Nee, en als we op vakantie gaan, dan is het nou, altijd bij elkaar. Maar hoe vind je dat wij u zeer gedragen op een camping? Geweldig. Geweldig, ja, dat kan je nooit kantoor zeggen vanzelf. Maar Ik snap niet hoe ik het uitgehouden heb. ja. En is dit nou ook uniek op een camping? Nou, je reed net iemand de trein op, die staat hier 25 jaar. Ja. Ja, dat is een trouwstijl, denk ik. Hè? Dat is een trouwstijl, Ja, denk dit ik. zijn twee vrienden en vriendinnen, hè? Wat Nee. zijn we? Vriendinnen, Oh, geen porten. Ja, dat waar je wel eens tocht, hè? Je had van die mensen die zitten voor de tent te kijken. En dan zeggen ze op afstand, zijn dat potten? En dan roep ik heel hard over die camping heen dat zij het ook kunnen horen. En dan zeg ik nee, dat zijn geen potten. En dan klikt het ook gelijk, of niet? ja. Ja. Want wat roepen jou dan? Hè? Zo moet je zeggen. Dit. Dit zijn geen potten. We vinden hier een mooie plak. We kunnen alle kanten uit. Soms hebben we nog plakken. Dat we zeggen, nou daar hebben we naar de zitten west. Nou, mooi is 8 uur van bed. Nou, en dan moet je dit eens boel kleren en dan eten we. En nou, dan hebben we eerst vanzelf het nice. Friesland, Ja, Friesland. Ik weet niet hoe het hij meer heet precies. Die Jacob. Jacob. Ja, die hebben we nog wat horen. Maroon 5 en Cold. Friesland van de Moon. Grete Boer, goedemorgen. Goedemorgen Jacob. Do zit de morgen op aard, waar zit je in? Ik schreef naar Montgem en daar zit ik naar Nella Koolschijn. Dat zei hij misschien net voor een dag Nee, wat. nee, die ken ik niet. Nee. Maar die leidt blinehoenen op. Aha, Ja, en, skiertruchters. nee. Oh, Nou, en dan jongens zitten we even te lezen en zij doet een speeltje. En dan gaan we te speeltje. Rummy cup. Alles Ja, even en ja, een we nemen er neutje? vanzelf wel een neutje bij. Wat dat moet voor. En morgens bakken we even een warm broodje met een Ja. glaasje Suderons betitten. Ja, Ja, echt. een glaasje port 's avonds en doe een besten. Maar zeggen we niet, nee, Suderons. Nou, dan komen wij de jongen wel terug.